Nee, dat is gewoon niet direct. Maar dat is het nationaal gerecht hier in Toronto. Dus dat is super lekker. Mijn overgrootvader is in feite gestart met de mosterd. Dus ik ben al de vijfde generatie. En het is een volledig zuivere mosterd dat we maken. Het is sowieso een familierecept. Dus enkel mosterdzaden, azijn, water en een beetje zout. En dat het ook zo fijn gemalen is, daarvoor zijn we altijd gekend geweest. Het is geheim, dat recept dat gaan we zeker niet verklappen. Dat gaat geen enkel mosterdmaker doen. Wij zijn de enige nog overgebleven in West-Vlaanderen. Het is zeker iets om fier op te zijn, ja. Een van mijn favoriete combinaties is een stutte met beste beuter en een dikke laag mosterd erop. Smakelijk, heerlijk. We zijn een keer curieus. Maar wat heeft iedere haar in zijn mosterd was in?